Hey Aljer, ik kan niet zo goed Fries, maar toch neem ik het vandaag even over van Eduard. Want zoals jullie allemaal weten is Eduard zijn vriendin Susanne of vrouw, ik denk vriendin. Susanne is bevallen van een kindje of gaat bevallen, een van de twee. Dus Eduard is eigenlijk met een soort van zwangerschapsverlof. Dus ik neem het vandaag even over en ik kan Fries verstaan. Niet spreken, ik kan het alleen verstaan. En we zijn vandaag ook niet in Leeuwarden, nee, want Leeuwarden is soms toch ook zo saai. Wij zijn vandaag in eigenlijk toch wel de hoofdstad van Friesland, dat weten we allemaal, de beste voetbalclub. In Heerenveen, we zijn er. Ik ga vandaag even kijken of de gastvrijheid in Heerenveen ook zo hoog ligt als in Leeuwarden. Want overal waar Eduard de mensen aanspreekt, reageren ze allemaal leuk. Reageren ze gewoon gelijk. Dus ik ben eigenlijk wel benieuwd of dat hier ook zo gebeurt. Ik ben alleen wel een stukje meer ongemakkelijk. Yes. Geweldig! Geweldig! Boterbreien of green het zees, waar dat net steeds kind is geen oprechte Fries. Geweldig! Gaat u wel eens naar Leeuwarden toe? Ja. Bij de coffeeshops? Ja. Doe ik hier ook. hier ook en dan even een jointje doen of wat? Ja, zeker. En wat gebeurt er dan als u een jointje neemt? Gaat u dan helemaal... Dan ga ik niet uit mijn dak, maar ik word relaxed van. Ja, bent u ook een keer bad hair? Weet je wat het is? Ja. Bent u dat ook al een keer gegaan? Ja, vroeger wel eens. Ja. En hoe ging dat? Nou, niet best. Want kunt u dat omschrijven nog? Ja, dat is lang geleden. Ik ben er nu wel een beetje aan gewend, maar... Wat gebeurde er toen? Wist u toen niks meer? Wat gebeurde er toen u dat deed? Nou, toen was ik oud. Toen wou ik slapen. Oh, u wou helemaal slapen. U ging helemaal... Ja. U was op... Elwa! U... Darsjan! Nee, te gast, hoe is het? Hey Bruisma. Elwa. Elwa! Elwa! Oh, word ik al geskit? Ik word ook. Elwa! Hoi. Ik probeer elke dag een joint te roken. Elke dag? Ook man, sowieso. En zo Ja. mij erin. Deze en die. Maar u bent niet verslaafd? Ik denk het wel, ja. Dat is een bepaalde episode in je leven. Verslaafd zijn. Ja, Dat moet iedereen gaan maken. dat hoort erbij. Oh. Dus iedereen moet een keer verslaafd zijn geraakt. Ja, vindt u? ja. Oké. Nou, top. Wilt u verder nog wat zeggen tegen de Friese kijkers? Ja, de Friese kijkers, bedankt dat je me even een momentje van mijn naam hebt. En orenweken wijzen op een FNP stemmen. Ik wil graag een nieuwe Friese partij oprichten, de Frieske Vrijpartij. Want wat moet ik me daarbij voorstellen? Totale vrijheid en kiesrecht van 16 jaar af. En alleen in Friesland. Ja. Vindt u Friesland daarin dan ook afgezonderd? Dat moet het worden afgezonderd vanaf Nederland? Ja, doe dat maar. Ja. Want waarom? Nou, dat is beter voor de Friesen. Maar dan moet ik dan ook weg. Want ik ben ook niet je helemaal... hoeft niet weg, nee. maar Ik mag wel gewoon je blijven. moet wel tol betalen. Tol betalen om hier in Friesland te blijven. Ja. Wat voor bedrag dacht u dan aan? Nou, 100 euro per jaar. Om hier in Friesland te zijn. Ja. Is dat niet een beetje PVV-praktijken? Nee, dat geloof ik niet. Daar wil ik niks mee te maken hebben. Maar u wil wel gewoon even in Friesland even uitrollen, gewoon dat iedereen... Zet 100 euro per Geert jaar- Wilders maar op een onbewoond eiland. We hebben er één over. Welke hebben we over dan? Ratom. Van harte lok wens ik hem aan Lietse poppen en aan vele jaren in gezondheid. En dan nog één ding, want Eduard zegt altijd geweldig. En dat kunt u vast ook heel mooi met... Geweldig. Nog één keertje. Geweldig. En nog iets harder. Geweldig. Dank u wel, fijne dag nog. Hoi. Geweldig!